Nou! Je... Nee, wacht even. Oh, ja? Hi, leuk dat je kijkt. We gaan vandaag aflevering 10 bespreken. En doe ik met niemand minder dan Robert Rodenburg. Bekend geworden als acteur en nu niet af te denken van YouTube. Door je bekende en super succesvolle serie Open Kaart. Ja. Wat leuk dat je er bent. Ik vind het heel leuk. Wat vind je van het programma? Ja, ik ben gewoon sowieso altijd een beetje een sucker voor dit soort formats. Dus ja, ik volg dit soort van elke week met vrienden dat we dit kijken. Wat vind je hoe Gabi het doet? Ik vind dat Gabi het heel leuk doet. Ze komt er heel soort van oprecht en eerlijk in uit, denk ik. Dus ik denk dat ze het niet heel veel beter had kunnen doen, toch? Ziet ook prachtig uit, elke aflevering. Ja. Zullen we maar gelijk beginnen? Ik ben er klaar voor. Ja, want vorige week eindigden we met een hele grote cliffhanger. Kreeg Jordi nou wel of niet de roos? En die heeft hij wel gekregen. Gelukkig. Alsjeblieft. Dankjewel. Jordi is wel echt een van mijn lievelings sinds aflevering 1. Ja. Oh, wauw. Maar wie is jouw favoriet dan? Ja, eigenlijk hetero. Ja? Ja. Hey, en toen waren opeens de rollen omgedraaid. Want vorige week ging Gabi de ouders natuurlijk met alle mannen op date. Ja. En deze week gingen alle vrienden, ouders van de mannen met Gabi op date. Ja. Hoi. Hoi. Talita. Hoi. Ik ben Gabi. Zus van. Zus van. Ja. Hoi. Hi, Marco. Gabi Blazer. Ik vond het heel leuk. Ik vond de zus van Jetro vond ik echt helemaal mijn bloedgroep, denk ik. Qua heel gezellig, dat ik gelijk dacht, ja, dit is heel leuk. Ook direct door. De vader van Jordi vond ik ook heel lief. Ik voelde niet helemaal bij hem een soort van vibe richting haar, maar goed. Had ik helemaal niet. Nee. Dat had ik dus meer met de ouders van Joey. Ja, maar die waren ook wel een soort van dat die moeder op een gegeven moment zo... Dat vond ik heel soort van aandoenlijk, dat ze ook zo zei van... Ja, maar als jij dan weer voor de camera staat en op een rode loper bent... En dan wat moet je gaan vertellen dat hij in een fabriek werkt? Ja, dat vond ik zo'n gekke vraag. Ja, maar ja, ik snap het wel. Die waren een soort van starstruck. Ik denk ergens dat ze zich gewoon een beetje zorgen maakt. Maar het zou wel goed en lief bedoeld zijn. Denk ik ook. En dan heb je nog de vrienden van Nick. Ja, de vrienden van Nick. Ze gingen midget golfen. Knietjes een klein beetje gebogen, kontje naar achter. Ik had verwacht dat hij een hele grote mond zou hebben en zo bij. Weet je wel, stoer maar zou doen. Maar ik denk dat hij normaal in de stad ook wel... Als ik een beetje aan de tenten denk waar we dan wel eens belanden na 3 of zo... Dan, hij is dan wel zo'n type dat daar dan... Ja, weet je wel, zo... Ja. Popiopi. Ja. Hun hebben toen daar elkaar nog een kus gegeven. Aan het einde. Ze gaven elkaar nog even een kus. Weet je wel, nog even een kus voordat ze weggingen. Maar ze hebben nu wel echt alle 4 gezoend, toch? Of gekust? Nee, jeet Jordi... nog niet. Hey, er gebeurt veel deze aflevering. Wat ik trouwens ook heel erg mooi vond, is... op een gegeven moment zijn ze dus aan het bespreken van wie krijgt de roos en deze dat je roos krijgt. En alle 4 zeggen ze, ja man, ik krijg sowieso die roos. Hoe schat je je kansen een beetje in? Ja, ik hoop goed. Ik heb echt een heel sterk gevoel dat ik hier met haar weg ga, man. Dus ik schat mijn kansen voor vanavond eigenlijk heel bij de hand gezegd wel heel goed in. Hij gaat ook soms wel een beetje stoken. Ja. Van, Joey woont in Limburg, dat is toch niks voor jou? Ja. Weet je wel, dat soort dingen? We worden nu gewoon een beetje valse vrouwen onderling, maar vind ik wel leuk. Ja, het is echt wel. Er wordt nu een beetje gekat, inderdaad. Ja. Hey, we gaan straks kijken naar de rozenceremonie. Ik denk dat dat wel de meest spannende tot nu toe wordt, 100%. Ja. Maar ik wil eerst jouw voorspellingen weten. Laten we beginnen met wie denk je dat er een roos krijgt? Ik bid voor Jetro. Ja, ik vind dat gewoon dat ding wat er een beetje gebeurt, is ook, dat snap ik wel van Gabi, dus ook een beetje moeilijk. Snap je wat ik bedoel? Dat onderrondje, maar toch hoop ik ook wel Jordi. Ik ben het eigenlijk wel met je eens. Kijk, met die twee heeft ze de meeste Nou, kijk, heel eerlijk, Gabi kennende zie ik gewoon die twee nog het soort van het meeste toekomst hebben met haar. Precies. En want de spanning is trouwens heel erg aanwezig, ook bij Joey. Alleen, ja, die zie ik niet met Gabi eigenlijk. Gaat toch niet Nee. Nou ja, weet je goed. Ik ga ook liever voor Joey, inderdaad. Ja. Ook gewoon voor haar. Want... Niek, het is klaar. Jouw tijd zit erop. Het is afgelopen, Niek. Jouw tijd zit erop. Precies, ga maar auto's verkopen. Jammer, Niek. Nee, maar dan is de vraag, denk je dat hij een gebroken hart overhoudt? Of net zoals Boy zou het hem niet zoveel boeien? Absoluut. Ja. Oké. Okay. Ja, ik vind het wel lief, gast. We gaan het deze aflevering nog niet zien, maar ik wil toch weten wie denk je waar Gabi mee naar huis gaat. Daar mag je een hartje bij zetten. Ze gaat naar huis met Jetro. Leuk! Ik hoop het. Ik hoop het ook. Enorm. Ja. Jammer dat we daar nog niet achter komen. Maar goed. We gaan eerst kijken naar de roosceremonie en kijken wie eruit gaat. Oké. Okay. Spannend. Zin. Spannend. Spannend. Het is nog in één keer zo lastig gehad als nu. En je weet dat ik altijd eerlijk ben en oprecht. En ik ga je wat vertellen. Oei. Nee. Nou, dat weet je niet. En dat is dat ik
je toch een sterke connectie hebt met iemand anders. Nee. Nee. Dat betekent dat ik helaas afscheid van jou ga nemen. Ach, dit is een jongen. Gedver. Dit is stom. Die gast is stapel. Nou, dit is helemaal ruk. Helemaal kut. Dit is zo zielig. Ach, nou die drie kut-exen van hem. Wel een leuk stijl had dat geweest hoor. Ik ga hem gewoon bellen. Ja, bel hem gewoon. Hallo. Kom zitten. Yes. Nee, ik zie het toch niet voor me. Nee, ik ook echt niet. Nee, nu ze zo met elkaar zitten. Nee, dit is niks. De verhaal, nee. En daarom wil ik jou vragen om met mij mee te gaan op de 24 uur date. Dag. Oh, jezus. Nou. Wil je deze roos voor mij aannemen? Ja, wat denk je zelf? Tuurlijk. Dat vind ik zo stom. Verdomme. Gedve. Meen je niet, jongen? Gast. Ik snap het echt niet, ouwe. Ik snap het gewoon echt niet. Oh, ik kan wel janken. Zo kut. Wat kut dit. Die Jetro. Bij het midget golven toen merkte ik ineens van... Hey, ik vind het ineens heel fijn als je me aanraakt. Dus ik wil je vragen om met mij mee te gaan op de 24 uur date. Oh, ja. Ja? Ik hoef niet schat. Oh. Oh, nou, dit vind ik... Ik had dit niet verwacht. Misschien is het wel liefde, maar goed. Dan staan we even lul. Mm. Ik heb namelijk echt iemand aan mijn zijde nodig die discreet is. En ik vind het heel moeilijk. Maar ik moet je gaan vertellen dat ik afscheid van je ga nemen. Nou! Ja. Het is wat het is. Ja. Nee, wacht even. Ik vind het jammer. Oh, ja? Nou. Hier snap... Daar. Nou. Je snapt... Dat hier snap precies ik echt de ballen niet van. Je had het niet fouter kunnen hebben. Nee, ik zit, laat maar zeggen, wel echt op elk vlak naast. Nou, dit vind ik zo maar zou stom. Zou dit echt zijn geweest door die ene miscommunicatie? Ik denk het. Nou, veel succes. Doei, schatje. Ciao. Dus als Jetro gewoon niks had gezegd, had hij er misschien zelf nog gezeten met Jordi in de finale. Ja, maar dan had hij een keer geluld. Hoe vaak heeft Nick wel niet geluld, toch? Ja, nee, maar ja, dat is niet uitgekomen. Nee, dat is waar. Ja, dat was even zenuwslopend. We hebben hem. Dat meen je niet, maat. Ja. En ik zie ze echt alle twee niet met Gabi eindigen. Dan gaat ze alleen naar huis, denk ik. Dan gaat ze al. Dan gaat ze, denk ik. Ze gaat met Rick. Ik zweer het. Het had me minder verbaasd als deze opeens hier stond nu. Had me minder verbaasd dan ja, hoe het nu is absoluut gelopen. Als je met... Ik, ja, of met André. Al, nou, dat had ik nog... Horloge Chris had ik nog eerder hier zo verwacht. Dan dat Nick daar maar ook André. En André, hoppatee. En dat Jetro en Jordi naar beneden moesten. Ja, maar echt. Nee, maar even gekkigheid. Deze moeten natuurlijk terug. Ja. Maar jij mag Nick ook terugzetten. Nou, Nick. Zo. Oh, ik ken nou wat een verschuivingen. Ook twee eruit, hè? Dat hadden we überhaupt niet verwacht. Nee. En mag ik alsjeblieft even dat gebroken hartje daar zo? Nee, die wil ik absoluut bij Jetro zetten. Bij die? Kijk dan. Och, wat zielig. Dit zijn ze. We weten nog niet met wie ze naar huis gaat. Dat gaan we volgende week zien. Ja. Ja, wacht, ik ga toch gewoon vragen, wie gaat er met haar naar huis? Dan hoop ik bijna dat ze gewoon zeggen, ik heb het voeld met niemand. Nee. Nee, dat kunnen ze nee, ja. Ik vind ze gewoon echt allebei zijn... niet... Ja, oké. Okay. Maar dat zijn al die mensen, voor... dat is Jetro voor niks geëlimineerd. Ja. Ja, weet ik veel wat ik ook moet zeggen eigenlijk op dit moment. Ik vind het gewoon niet leuk. Nee, als zij echt gelukkig is met een van deze twee... Ja. Dan gun ik het haar volledig. Maar ik had gewoon... Nou, dit niet gehoopt en verwacht. Volgende keer in The Bachelorette... zorgen de laatste dates voor een emotionele achtbaan. Oh, ik sta echt te trillen op benen. Zoveel emoties die ik voel. Nou! Wow, zij gaat die lekker. Is ook niet vies. Oh, ze heeft al de trouwjurk aan. En moet Gabi beslissen of ze haar hart weggeeft. Ik had niet gedacht dat het zo lastig zou worden. Maar ze gaat toch niet trouwen? Nee, ze gaat toch niet trouwen? Ze ziet er wel, nee, maar het is wel echt een soort trouwlook. Hij is wel een soort trouwjurk. Nou, wie gaat het volgende week worden? Dan gaan we... Dus ik denk uiteindelijk oprecht dat Nick het wint.
Of wint. Wordt. Wordt. De grote liefde wordt van Gabi. Dat denk ik. Ja? We gaan het volgende week zien. En dan zijn wij er ook gewoon weer bij. En er zit niet Robert hier, maar Kiki. Dus hopelijk tot dan. Grande finale. Zin in.